Fokke Terpstra zit je naast me onder de bar, maar was het boek even vast horen en daarnaast Henk Bronsma. Even de tekst, voordat we het hele verhaal doorgaan. Foto's, beelden op je netvlies gebrand. Herinneringen tegen vervagen bestand. Troostend, confronterend, maar respectvol, nooit mensonterend. En dan volgt er een verhaal en uiteindelijk een heel mooi fotoboek. Daar let ik voor de mensen die nou televisie en internet doen aan het vakkant even zien. Een oranje kleur, bij de grote letters natuurlijk ALS, als ALS in beeld komt. Henk Bronsma, begin mee met jou. Wat doe haast de ALS? Hoe is het met jou? Hartstikke best. Ja? Ja. Maar de straalt zich helemaal. Ja, ik maak niet klaaien, nee. Gaat het bij die ene die goed, oren die net, of binnen het langere periodes, of zit gewoon lekker in die vel? Ik zit op het moment lekker in mijn vel, ja. Goed zo, man. Ik bedoel vrij stabiel, hè? Ja. Ik kan me voorstellen dat ze wel blij met best, hoor. Nee. Ja, gelukkig wel. Er wordt van al je actie viert, al je ontwikkelingen, hoort dat bot in de gaten of niet? Nou, ik zit alle dagen op het internet te surfen. En zien dat ik denk, vind ik en dat er wat nice is. En ja, dat gaat de hele dag terug. Dat mag met haast wijs scoren. Ja, wel soms ja. Om eens even te eten of wat dan ik maar. Ja, dus... De reden dat je hier binnen is dit boek. Vertel het verhaal nog even, Fok. Zo'n 20 fotografen die mee bij elkaar kwamen, die hebben een ALS-patiënt uitzocht. En die hebben de ALS-patiënten gefotografeerd in hun dagelijkse leven. En op een gegeven moment hebben we machinaal de krachten bundelen en hebben we hier een boek maken. Ja. Als in beeld komt. Dat is sneur nu kan. Ja. Wie een heel leuk, en dan is ook even Henk, wie een heel leuk feestje. Maar ik mooi een train. Ik lees op Facebook, dat het eigenlijk een begrafenis weer. Er wie een zoon, 20 ALS-patiënten. En er wie een zoon wie er overleden. En zelfs op de sneur moest dan niet meer roepen. Ik lees het, ja. Ja, dat gaat een rillingen wel even terug je heen. Ja, dan kiest echt kippenvel. Ja. Een beetje dubbel, weer een feest. En toch op dat moment wel dat ik hier in Alkmaar weer dat begroeven. En er weer een plotte ALS-patiënten weer er nog. En het weer een heel emotioneel geheel. Weer heel mooi op zich, maar Confronterend of net? Ja, echt wel. Er weer een meesten bij, daar praat ik bijvoorbeeld al jaren maar via Facebook. Nou, die shirts staan in één keer in het echt. Dat is ook wel leuk, dan, hè? Ja, maar echt wel. Ja, maar. Maar Does is er even lekker in die vel nog. Redelijk stabiel, begreep ik een beetje hoe die worden. Maar de orange misschien wel achteruit gaan. En misschien wel in rap tempo. Dat lijkt me heel dubbel. Ja, maar er zijn heel vaak wel mensen die de bulbaire vorm hebben. Ja. En dat is? Als nou een voorbeeldje van Nando Riksen bijvoorbeeld. Nou, die had het ik op zijn stem. En dan kan je gewoon merken dat het op zijn weken deel zit. En dan gaat het heel vaak volle sneller. Dat voelt mij bij hem op, ja. Want ik ga natuurlijk hem volgen een beetje via de media. En zitten bij de wereld erdoor. En vooral zijn spraak komt heel snel achteruit, hè? Ja, klopt. Dan gaat het heel snel, ja. En doe praat nog mooi. Gelukkig wel. Goed om hier te komen. Ja. Fuck, let even zien wat we bij foto's maken. Kunnen we dat ook nog even tonen? Henk, ondertussen, dit boek is te keer nog steeds? Ja, dat is te keer bij Stichting ALS. En dat kost het op het moment €30. En dan komt de verzendkosten er naar bij. En dan had ze een prachtig boek, foto's, onderhoorn voor die. Ja, ik neem aan dat het leuk vond om mij te doen, of net? Ja, het was heel leuk. Ja, Fok had me eigenlijk een jaar lang volgen. Dus ik kan vandaag in de tours en de foto's maken. Het is vervelend, ik wil in een paparazzi. Nou ja, wij zijn al van jongens gewoon vreun, dus op zich voelt het wel mooi. Dat is altijd hartstikke gezellig. Ja. Hè? Ja. Oh, leuk man. Goed, via de Stichting ALS of weer er een soort Facebookpagina. Hoe kunnen mensen nou naar het boek komen? Stichting ALS, daar kan ze hem bestellen. Nou. Keepje, dat gaat dus al naar die stichting daar? Stichting ALS, ja. Ben er nog ontwikkelingen die nieuwsgierig zijn om te vermelden? Nee. Of is het te volle misschien ook wel? Nou, ze zijn met een hele hoop medicijn bezig. Hè? En dat is de hoop dat er een teropbraak komt. Ik hoop het. En daar wacht ze op. En dat geven we mooi mee zien. Dan hebben we alle Friese ALS-patiënten in de studio en dan dop je een biertje voor daar. Oké, nou, daar hoor ik die aan. En als whisky wordt, kan whisky van. Oké, jongen. Nou, ik hoop het oprecht, jongens. ALS, nogmaals, via de stichting. Keep it boek. Dan stiep je natuurlijk de stichting die uiteindelijk dat alweer financiert met onderzoek en medicijn. Het hele verhaal is wel duidelijk. Ik hoop echt tot de volgende keer. Zullen we gewoon weer oppraten tot de volgende keer? Ja, dat doen we. Ja, deal. Vakken bedankt. Ik wil nog één ding zeggen. Ja, is het. Omroep Friesland heeft een proteïne voor ALS. We hebben ijsbucket hoor, maar machinaal een amer hoe de hazen zo. Helle, kring. Ik word hier aanbieden, het boek. Dat doet me goed, dankjewel. Hij krijgt een mooi plakje. We zetten ik in de studio, dus ze dan wist je wat? Hoor ik het weer eens een omheen in beeld. Zit het aan? Door dat, ja. Komen er meer acties hoor? Voorlopig even net. Nou, je bel je maar. Door we. Dan zit hij door je riem. Dankjewel. Dankjewel. Succes. Bedankt. Oké, hartstikke mooi. Ja, nou, daar wil je wel even stil van. Prachtig. Als ALS in beeld komt. Bestel het en doe er ook nog wat goeds.